Welkom bij Smalpraat, een programma voor, door en met heel gewone mensen. Vandaag hebben we echter wel een heel bijzonder onderwerp. We hebben een gesprek met Henk en Martin over de Tweede Wereldoorlog en de schuilkelder bij Leeuwbos. Gaan jullie mee? Martin en Henk, fijn dat we hier mogen komen bij jullie stichting Opvleugels der Vrijheid. We staan hier ook bij een monument. Wie van u mag ik het woord geven om daar iets over te vertellen? Ik zal het beginstukje pakken en dan geef ik hem zo meteen wel door. Ja. Het ontstaan van Opvleugels der Vrijheid. Laten we daar eens beginnen. In 1942, om precies te zijn 10 september 1942, is hier achter de abdij in het weiland is een vliegtuig van de geallieerden neergestort. Is neergeschoten en uiteindelijk neergestort. En toen was een boerenknecht, Joep Jennissen, die kreeg de volgende ochtend de opdracht om het dode en gewonde vee uit het weiland te halen. Die crash en wat Joep toen gezien heeft, dat heeft zo ontzettend veel impact op hem gemaakt, dat hij eigenlijk vanaf dat moment bezig is gebleven met alles wat te maken had met neergestorte geallieerde vliegtuigen en herdenken van die mensen. Wat zag hij nog in dat weiland van dat vliegtuig? Eigenlijk, voor zover ik weet, zag hij alleen een hele grote krater en natuurlijk dood en verbrand vee en gewond vee. En hij had ook het idee dat de bemanning nog steeds in dat vliegtuig zat, want het was heel ver de grond ingezakt, want het was toen heel erg moerassig gebied. En dat heeft hem altijd zo gefascineerd dat hij eigenlijk ook de aanjager is geweest, dat ongeveer 3 jaar geleden alsnog dat vliegtuig opgegraven is, geborgen is. Niet meer door hem, want hij was al dood. Maar er zaten in ieder geval geen mensen meer in. Ja. En dat was jammer, want dat hadden we graag aan de nabestaanden teruggegeven, laat maar zo noemen. Ja. Wat hebben ze nog wel allemaal gevonden daar in dat overblijfsel? Ze hebben dus inderdaad de brokstukken hebben ze dus gevonden. En het is dus ook dan geïdentificeerd dat dat dus daadwerkelijk de Short Sterling was. Maar ja, die brokstukken, als je het ziet, want we hebben straks in de bunker, daar zie je dus de overblijfselen. Ja, dan kun je dus ook, heb je dus een gevoel wat voor een gigantische impact dat is geweest toen dat vliegtuig gewoon is neergestort. En zoals Martin al zei, dus door die hele moerassige structuur van de bodem, is die gewoon echt heel diep de bodem ingeschoten, zou ik bijna zeggen. Ja. Dus wat ze gevonden hebben, uitsluitend wrakstukken. Ja. En niks van resten die mogelijk lijken op menselijke overblijfselen. Zijn er hier meer vliegtuigen neergestort? Ja, er zijn voor zover wij weten 13 vliegtuigen neergestort hier in de gemeente Echtzuster, geallieerde vliegtuigen, waarvan we er van 6 exact de locatie weten. De overige, daar zijn we nog steeds mee bezig om te kijken hoe we daar verder invulling aan kunnen geven om die te achterhalen. Maar ja, wat ook van belang is wat wij met onze stichting doen, is we herdenken die mensen, maar we hebben een jaarlijkse herdenking. Dat is de laatste zondag van september. En daar is Joep Jennissen dus ook de aanjager van geweest. Om die jonge mensen die voor ons gevochten hebben en velen die voor ons gestorven zijn, te herdenken. Omdat wij met onze stichting vinden dat we dan die mensen verschuldigd zijn. En dat wij nu in vrijheid leven, dat hebben we aan hen te danken voor een heel groot deel. Ja, daar heeft u ook helemaal gelijk in. Ik vind het ook heel mooi dat jullie dat doen. Gaan we even terug in de tijd. Want wat was het hier voor gebied in die tijd? Het is er nu heel rustig, maar hoe zag het hier vroeger uit? Het was, daarachter was het moerasachtig. Ja. Een heel klein stukje historie. Op een gegeven moment kwamen de monniken hier. En exact weet ik het verhaal niet. Maar die hebben op een of andere manier het stuk grond op een redelijk goede manier kunnen kopen. Ja. Omdat men dacht dat er niets mee te doen was. Maar die mannen waren zo slim dat zij al kanaaltjes graafden en zo. Waardoor er uiteindelijk de grond ontgonnen is. En zij fantastisch landbouw hebben kunnen plegen hier. Ja. En zo is het eigenlijk begonnen als een soort boerenbedrijf. En uiteindelijk is in eind 1883, geloof ik, is de abdij gebouwd. Ja. Was toen nog geen abdij. Maar ja, toen heeft zich dat verder ontwikkeld.
En dan, dan gaan we zo meteen ook naar de geschiedenis van de abdij in de Tweede Wereldoorlog. En het college wat daar heeft gestaan. Ja. Henk, hoeveel weet jij van? Want jij bent oorspronkelijk van Egten, heb je mij verteld. Ik ben hier geboren en getogen. Hoe ken jij Leeuwbos eigenlijk? Ja, ik ken Leeuwbos alleen maar van dat daar woonden de paters. En die paters, dat waren, je had paters en je had monniken. De paters, dat waren zeg maar de geestelijken die dan deden bidden en dergelijke. Die bleven ook binnen. De monniken, zeggen we al, dat is monnikenwerk, dus dat waren echte werkpaden. Die werkten dus op het land, het vee verzorgen en dergelijke. En daar kenden wij dus hier, zeg maar, de abdij van. De bunker, ja, daar ben ik heel eerlijk, daar hadden we geen weet van. Nee. Daar hadden we geen weet van. En ik ben pas later, eigenlijk door Martin, ben ik dus hevig geïnteresseerd geraakt in dit hele verleden. Omdat wij zijn buren en dan praat je erover. Als je dan bedenkt dus dat jonge mannen uit Canada, uit Engeland, Amerika, die nog nooit van zijn leven van Nederland gehoord hadden, die moesten in de oorlog, ga maar helpen dat land daar te bevrijden. Dan denk je van ja, dat is natuurlijk wel geweldig, maar die zijn dus met 17, 18, 19 jaar zijn die dus gesneuveld, die jongens. Ja, en toen ik dat verhaal dus hoorde, denk je van, oh my god. Ja, en dan heb je de volgende stap van, god, heb je interesse om samen met ons in het bestuur te komen, om ook daar, zal ik maar zeggen, actief te zorgen dat we daar meer rugbaarheid aan kunnen geven. Met de rondleiding, noem maar op. Ja, want je vertelde net ook in ons voorgesprek dat jullie naar scholen gaan. Ja, wij gaan inderdaad, het is nu onze oude voorzitter. Het is een man, Edwin, hij was hartstikke goed, maar hij was al ver in de 80, hij is door leeftijd, is hij op een gegeven moment een stapje terug gedaan. Hij is nu erelid. En dan hebben wij dus het initiatief verder opgepakt om dan dus naar lagere scholen in Echt, om daar op groep 7 en 8 te vertellen dus over de Tweede Wereldoorlog. Dat is voornamelijk de Tweede Wereldoorlog en wat hier allemaal in de regio heeft plaatsgevonden. Met name dus, zeg maar, het begin van de oorlog, de roerige tijd in september 44, januari 45, want dat is een hele beruchte periode geweest hier in deze regio. Dus daar vertel ik dan over. En dan op het einde vertellen we dan ook ietsjes over de bunker en dan geven we hun de mogelijkheid om dan ook die bunker te komen bekijken. En dat hebben we dus toevallig afgelopen week, heeft dat de eerste keer, heeft dat dus de groep 8 van de Driepas. Die zijn daar komen doen. En, dat is wel heel leuk. Je ziet, dat is spannend. Heel spannend en oh my god, dat was echt wel leuk. Ik schakel weer even terug naar de abdij. Ja, ik wou juist zeggen, we gaan weer even terug naar het verleden. Ja. Want die abdij was er. Wat voor orde waren dat eigenlijk, die paters die daar zaten? Dat is de Cisterzienserorde. En die leven bij de regel ora et labora. En een aftakking van de trappisten, voor zover ik weet. Ja. In ieder geval, eind 1800... zijn die monniken die zijn les gaan geven, zie het maar als een soort lyceum. Ja. En er kwam op een gegeven moment zoveel belangstelling voor, dat ze een college zijn gaan bouwen. Het Sint-Bernardus College. Ja. Dat staat op ietsje verder die kant op. Daar wordt straks denk ik nog een shot van gemaakt. En op een gegeven moment zaten daar ontzettend veel leerlingen. Zowel uit Duitsland als uit Nederland. Vraag me niet precies hoeveel, want dat weet ik niet. Maar toen brak de oorlog uit en in 1942 kwam de Duitse Gestapo hier en die hebben de monniken weggestuurd. En die hebben de abdij en het college allebei geconfiskeerd. Ja. En daar hebben ze Duitse kinderen in geplaatst, voornamelijk uit Bielefeld, om daar scholing te ontvangen. Zie het ook maar als een soort stukje paramilitaire scholing hoor. Toch ook kinderen uit de Hitlerjugend en meisjes van de Bund Deutscher Mädel. En om die kinderen te beschermen, hebben zij een bunker gebouwd. Tenminste, ze hebben opdracht gegeven om een bunker te bouwen. Lokale arbeiders van hier, die hebben eigenlijk alles aangevoerd
En die hebben gebouwd. Dat kan via het Juliana-kanaal. En met paard en wagen deze kant op. En uiteindelijk was de schuilbunker er. En als er dan bombardementen zouden zijn hier, dan konden ze via onderaardse gangen de bunker in. Oké. Dus zo is de bunker ontstaan. Vanuit het college. Ja. Maar onderaard. nu word ik heel nieuwsgierig. Hè? Ja. Zijn die gangen er nog? Nou, Jein, zeggen de Duitsers. Jein. ja, als we zo meteen in de bunker zijn, dan kunnen we het begin van de gang, vanuit de bunker kunnen we nog zien. Ja. Voor de rest zijn ze voor zover wij weten dichtgestort. Ja. Nou ja, het college is er niet meer, dus daar is het sowieso weg. Fijn. Of er voor de rest onderaards nog iets is voor ons een raadsel in ieder geval. Spannend. Ja, maar bij de bunker niet. Ja, maar er was dus ook een gang van de bunker naar de abdij. Ja, daarom. En daar kun je ook een klein stukje van zien. En die is dan dichtgestort. Maar of er vanuit de abdij wel nog een groot stuk van die gang intact zou zijn, ja, dat Geen weet ik idee. niet. Wat Weet ik zit er niet. op dit moment in de abdij? Er zitten nu nog 10 monniken in de abdij. Je kunt daar ook in retraite. Ja. Dus als je even de rust op wil zoeken een paar dagen, ja, dan ben je van harte welkom. En zondags is er nog een kerkdienst. Ja, en wat doen die mannen? Nou ja, natuurlijk vroeg opstaan, bidden. Ze hebben periodes dat ze helemaal niet spreken, dat ze in rust leven. En gewoon ook huishoudelijke taken. Er is een portier, er is een kok, ze werken in de tuin. Dus ja, hun hele dag is wel vol, is bezet. Ja, En dat met zijn natuurlijk de lievervarkens, hè. ja. Bekend. En wat natuurlijk ook heel veel arbeid kost. Ja, En dus- ook veel bezoekers trekt. En bezoekers trekt, want die is ook een abdijwinkel waar ze dus al hun producten kan verkopen. En daar is, ik heb horen zeggen, ja, eerst wordt daar echt kwaliteitsproducten worden daar dus verkocht. Dus, Ik ga nog even terug naar die schuilkelder, want Ja. hoe groot is die ongeveer? Ja, die schuilkelder die is 70 meter lang. Ja, maar hij bestaat uit 4 gangen die parallel aan elkaar lopen, die een beetje versprongen zijn. In iedere gang kunnen 50 mensen geherbergd worden. 10 slaapplaatsen, 40 zitplaatsen. En hij heeft 3 hoofdingangen. En voor zover ik weet 2 exits, of hoe je het ook wil noemen, nooduitgangen. ja, dat gaat. En het was een gasdichte bunker. Dus je moest een sluis in. Er zat overdruk in. Nou, mocht je besmet zijn, dan werd je daar gereinigd. Kon je door de bunker in. En kon je daar een x-periode verblijven. Ja. Hebben er vaak mensen in de bunker gezeten of weten jullie dat niet? Nou, voor trainingsdoeleinden zullen de kinderen er zeker in gezeten hebben. Maar hij is nooit echt gebruikt voor bombardementen of zo. Oké. Nee. Gaan we weer even naar die oorlog toe. Want ik weet, ik kom uit Roerdalen en in de Roerdriehoek is heel lang gevochten. Ja. Hoe was dat hier? Want hier was het ook moerassig. Heeft het hier ook zo lang geduurd voordat echt zuster bevrijd werd? Ja, daar kan Henk, en daar moeten we kort zijn, maar daar kan Henk een stukje over vertellen, want dat doet hij ook op de school. Oké. Nou, en op school, daar begin ik dus over die day, Decision Day, op 6 juni 1944. Waar dus inderdaad door veldmaatschap Montgomery samen met Eisenhower, die later dus president is geweest, dit was het idee van luister, wij moeten nu iets gaan doen, want inmiddels was het van 1939, waar de oorlog is begonnen, tot 1944, na zomer, was Duitsland, die gaven geen tekenen van wij gaan ons terugtrekken vrijwillig. Nee. Dus er moest gewoon een zwaar offensief komen. Dus toen is inderdaad op 6 juni is dus die day, is dus de landing in Normandië is dus geweest. En die zijn dus helemaal, zal maar zeggen, door Frankrijk, België, tot hier in de gemeente, tot in Nieuwstad, zijn ze dus doorgedrongen. En Nieuwstad is inderdaad in september 1944 bevrijd geworden. Nou, toen is eigenlijk die linie is gestopt. En waarom is die gestopt? De manschappen, de materialen en dergelijke, materieel, dat moest naar Arnhem, naar Nijmegen, om daar die bruggen te gaan eigenlijk verdedigen. En toen was hier eigenlijk totaal niks meer over.
Zelfs de tanks die er waren, was geen brandstof meer, noem maar op. Dus toen is eigenlijk pas op de plaats gekomen. Toen is dus de hongerwinter gekomen in 1944. En toen is dus wel, want die hele operatie, dat was dus operatie Market Garden. De mensen van zo, dat zegt hun wel iets. En toen is in 13 januari 1945, is operatie Black Hawk, Zwarte Sneeuwhoen. Is operatie Black Hawk is toen gestart om te zorgen dat die bevrijding doorgezet werd. En dat was dus inderdaad de driehoek van Echt, Roermond en dan nog een klein stukje van Duitsland. Zijn in die periode van 13 januari tot 27 januari is dus bevrijd. Vanuit Duitsland, hè, heb ik begrepen. Het is vanuit Duitsland, ja, toch weer vanuit meerdere plekken. Maar voornamelijk inderdaad vanuit Duitsland. En toen is zeg maar als laatste stuiptrekking om eigenlijk toch de Duitsers die genadeslag te geven, is een heel zwaar bombardement in Montfort, heeft toen plaatsgevonden. Ja. Daar lagen de Duitsers met hun materieel, met hun troepen, waren daar gestationeerd. En dat wisten de geallieerden, wisten dat. En die hebben hun willen uitschakelen. Maar er zijn dus iets van 85 mensen uit Montfort hebben toen het leven gelaten. Ja. Dus dat is toen is een enorme impact geweest op de hele, bijna ontzettend veel families in Montfort. Maar dat is uiteindelijk op 27 januari is dus toen succesvol, dit gebied is dus bevrijd geworden. Ja. We zijn bevrijd, we zijn nog steeds vrij. En we staan hier bij een heel mooi monument. Wie heeft dat gemaakt en waar komt dit vandaan? Nou, het monument is voor zover wij weten gemaakt door metaalbewerkingsbedrijf Pustjens, hier uit Echt. En het idee is gekomen vanuit de stichting. Achter mij kun je zien, er is een V op het monument, een stalen V. En staal staat voor kracht. De V staat voor vrijheid en victorie. En dan de propeller die erop zit, die symboliseert natuurlijk de neergestorte vliegtuigen. Het is geen propeller van een van die vliegtuigen, want hij is van een Hercules vliegtuig, wat nog steeds bij de luchtmacht vliegt. Maar hij symboliseert de vliegtuigen die toen neergestort zijn. En dit is dus ook de herdenkingsplaats geworden voor de geallieerde vliegtuigen, wat we altijd in september doen. Laatste zondag van september, inderdaad, dat heeft u verteld. Hebben jullie een website waar mensen die informatie kunnen vinden? Ja, we hebben een website, www.opvleugelsdervrijheid. En we hebben ook een Facebookpagina. En dan ga ik toch gelijk een stukje reclame maken. Want als u deze pin ziet, die herdenkingspin, die hebben we sinds kort. Die bieden we aan voor €5. En daarmee kun je ons steunen en kun je ook helpen om die jonge mensen die voor ons gestorven zijn te herdenken. En dan zou ik ook zeggen, als je er een aanschaft, draag hem dan ook op 4, 5 mei op je uniform of op je pak. Ja, nog meer reclame. Jullie geven ook rondleidingen in de bunker. Ja. Wanneer zijn die? Die zijn iedere eerste zondag van de maanden mei tot en met september. Dan hebben we om 11 uur 's ochtends een rondleiding en om 1 uur 's middags. En op aanvraag op andere momenten ook hoor. Maar dat zijn de reguliere momenten waarop we de rondleidingen geven. Ja. Moeten mensen zich aanmelden als ze naar zo'n rondleiding willen of kan je gewoon komen? Nee, je moet je via de website aanmelden. En zijn er meer dan dat we aan kunnen, dan passen we daar wel een mouw aan. Maar zo ziet het er in principe uit. Als mensen komen hier voor een rondleiding, wat krijgen ze dan allemaal te zien? Wat krijgen ze dan allemaal te zien? Nou, in eerste instantie het monument en een stukje historie wat wij vertellen van de stichting. Dan schakelen we naar de abdij. Daar gaan we niet naar binnen, maar vertellen we iets over het ontstaan van de abdij. En het voortvloeien van het college uit de abdij. Dan vertellen we iets over het Bernarduscollege. En hoe dat in de oorlog is gebruikt. Nou, dat heb ik net verteld. Is daar nog iets van te zien van dat college? Ja, er staat nog een zuil. Dat was een zuil van het trappenhuis. Die staat ook nog op de plaats waar het trappenhuis was. En daar staan 2 data op, 1908 en 1942. En dat is ook de periode waarin het college is gebruikt voor Nederlandse en Duitse kinderen onder leiding van de monniken. 42 ging het over naar de Duitsers, is het in beslag genomen.
En na de Tweede Wereldoorlog is het onder andere gebruikt voor onderdak voor buitenlandse arbeiders van de staatsmijnen. In de 60e jaren, ik moet schuldig blijven of 64 of 65 was, is er een brand uitgebroken. Toen zijn de bovenste 2 verdiepingen volledig afgebrand. Toen is het daarna nog in gebruik genomen door de Pepijnklinieken, de onderste verdieping, als administratief gebouw. En in 1993 was het er zo slecht aan toe dat het volledig afgebroken is. Oké. Ja, en toen is de herdenkingsnaald neergezet. En dan langs het college gaan we altijd de achteringang van de bunker in. Ja, en dan komt het verhaal in de bunker. Hoe ziet het eruit en wat was daar? Ja, die bunker. Als ik daar binnenkom, Ja. wat zie ik dan? Je komt natuurlijk door een zware deur naar binnen. De eerste deur is van metaal met spijlen erin. Dan ga je een gangetje in naar rechts. Daar zijn 2 zeer zware, vroege gasdichte deuren, want er zitten allemaal rubbers aan. Dat was een sluis. Dat als er bijvoorbeeld chemische strijdmiddelen zouden zijn gebruikt of zo, dat je daar ontsmet kon worden, gereinigd kon worden en daarna de bunker in. Nou, als je dan de bunker in komt, dan zie je 4 gewelfde gangen. En in totaal is de bunker 70 meter. En in iedere gang konden 40 mensen zitten en 10 mensen liggen. Kinderen eigenlijk, hè, want het ging toen om kinderen. Er was ook een vogeltje in de bunker. En iedereen die de geschiedenis van Limburg kent en de mijnen, die weet ook waarom daar een vogeltje was. Want als er te veel CO2 is, dan valt het vogeltje neer. En dan is er in ieder geval een alarm, dan moeten we wat doen. Er zitten toiletten in de bunker, tenminste die zaten er. En in de sluis zit een douche. En we hebben nu 1 hal, daar hebben we resten van de Short Sterling, die hierachter is neergestort, hebben we daarin liggen. 1 hal hebben we wat foto's hangen. Jullie zijn net te vroeg. Die denk ik over 2 weken volledig vernieuwd zijn, want dan hebben we nieuwe borden. En we zijn heel erg druk bezig om 1 gang in te richten, zoals die echt geweest is vroeger. Oké. Maar om daar de informatie van te krijgen, dat is nog niet zo makkelijk. Want ja, in die periode was het van de Duitsers. De mensen hebben daarna alles vernietigd. Dus mocht er iemand zijn die er iets van weet, Ja. heel erg graag. Ja. Wij houden ons aanbevolen. Ja, dat kan ik me voorstellen. Ja. Henk, wat doe jij nog bij zo'n rondleiding? Of ben jij echt alleen van het zoeken en het opbouwen? Nee, ik vul Martin aan. Ik vertel dus wat ik net ook gezegd heb, inderdaad de periode van wat er eigenlijk in de oorlog gebeurt, de hele fases van bevrijding. Ik ben zelf, zorg ik dat zeg maar, het beeldmateriaal wat wij hebben, dat het allemaal opgesteld wordt, proberen aan te vullen. We zijn altijd minimaal met z'n tweeën. Want soms dan beginnen de mensen korte vragen te stellen van eigenlijk ertussendoor. Dan kunnen ze niet wachten, dat is niet erg. Maar wat doe ik? Stukken overnemen. Dus in september ga ik zelf het hele verhaal vertellen van de rondleiding. Want proberen toch dat meerdere mensen uit het bestuur dat moeten kunnen doen. Op dit moment is voornamelijk Len en Martin. Dat zijn de sprekers op de ronddagen van de rondleiding. Maar we moeten gewoon meerdere mensen hebben die dat in staat, die dat moeten kunnen. Ja. Dus, en dan, Ik ben nog iets heel belangrijks vergeten over de bunker. En dat is? En dat is omdat ik spreek over de stichting. Maar als je van de andere kant de bunker in komt, aan de voorzijde, Ja. daar heb je eerst een kapelletje. En daar hebben de broeders van de abdij voor gezorgd. En dat kapelletje is 24 uur per dag open, het gehele jaar. Dus mensen die even lekker rustig willen zitten of een kaarsje willen branden, die zijn daar altijd welkom. Ja. Oké, dat is in ieder geval heel mooi. ben je beeld. Heb ik nog een vraagje over jullie stichting? Want ik hoor altijd dat mensen vrijwilligers zoeken. En, hoe is dat bij jullie? Hebben jullie genoeg mensen? Of, Ja, we hebben genoeg mensen in het bestuur zitten. Want wat wij doen, dat kunnen we zeker met die 6 mensen af. Maar we hebben heel erg veel ondersteuning. Als je bijvoorbeeld kijkt naar de herdenking, dan helpt de scouting uit Pij helpt ons. Van de scouting in Susteren krijgen we meubels.
Zelfs mensen van het asielzoekerscentrum hebben ons geholpen met de bunker schoonmaken. Ons buurmeisje helpt mee. Dus eigenlijk als we voor een evenement mensen nodig hebben, dan zijn er zoveel mensen in de omgeving die zeggen wij willen jullie wel helpen. Dus dat is ontzettend fijn. Dat is wel heel erg dat leuk. is mooi. Hè? Ja. Echt Ja. mooi. En zonder hun kregen we dat ook niet voor elkaar. Nee. Nee. Want met Nee, name ja. die herdenking, dat is toch wel een heel geregeld. Dan hebben we het echt maanden van tevoren hebben we daar heel zeer met grote regelmaat hebben we dan vergadering erover. Dat we echt de draaiboeken, noem maar op. Ja. Want hoeveel mensen komen daar dan op af? Nou, ik wil eerst nog even iets anders vertellen, want je vergeet natuurlijk mensen en dat wil ik niet. Want ook de fanfare uit Pij, die is er altijd bij. En we hebben pijpers, de mannen van de wapenbroeders zijn er altijd. Ja. Dus ik zal ongetwijfeld in dit korte verhaaltje wat ik vertel mensen vergeten. Dat is niet bewust. We zijn iedereen ontzettend dankbaar voor de hulp. Ja. Maar ik moet het nu even uit mijn hoofd doen. Ja. Dus dat daarom. Maar hoeveel mensen komen erop af ongeveer? Nou, de laatste herdenking hadden we 150 mensen. En sinds afgelopen jaar hebben we ook weer mensen inderdaad van Joint Force Command Brunsum erbij. De Engelsen en de Amerikanen zijn geweest afgelopen jaar. En we hopen dat we dit jaar ook de Canadezen erbij hebben. En dan hebben we dus eigenlijk alle 3 de nationaliteiten die hier hebben gevlogen, die hebben we dan erbij. Ja. Heren, ik ga jullie bedanken voor dit hele interessante gesprek. En ik wens jullie heel veel succes in de toekomst. En misschien dat wij de laatste zondag van september wel eens komen kijken en wat opnames kunnen maken. Van harte welkom. Dat zou prima zijn. Ja? Prima. Ja, want als laatste nog, op die dag van herdenking, daar vliegen dus 2 straaljagers, dus het zijn geen straaljagers, dat zijn dus de historische vliegtuigen, die vliegen dan over. En alleen al het geluid, ja, dat is zo markant. En dat maakt altijd behoorlijk indruk. Dat is eigenlijk onze kers op de taart en de afsluiter van de hele herdenking. Ja. Ik ga proberen of wij erbij kunnen zijn. Het zou heel leuk zijn. Ja, dank jullie wel en nog een fijne avond. Ja. Graag gedaan. Henk en Martin hebben ons meegenomen naar het oorlogsverleden van de gemeente Echt-Susteren en naar die bijzondere bunker. Als ik u was, zou ik ook een keer mee gaan kijken. Voor alle informatie kunt u terecht op hun website of op hun Facebookpagina. Voor nu bedankt voor het kijken en graag tot een volgende keer.